zit hier helemaal vol met kookwervers. Sinds die maatregelen hier zijn getroffen, zijn die populaties heel erg gegroeid. Waterbodemsturen betekent eigenlijk dat je weer veel beter gaat kijken naar hoe zit dat natuurlijke systeem in elkaar. We hebben Nederland ingericht als een vergiet. Het land werd ingericht om het water zo snel mogelijk af te voeren. Tegenwoordig zie je ook door klimaatverandering en langere periodes van droogtes dat het besef komt dat we dat water eigenlijk heel hard nodig hebben. Dat we het ook veel meer moeten gaan vasthouden. Dus dan komt de metafoor van Nederland als een spons eigenlijk. Ja, de Leuvenumse Beek was tot voor kort een kanaal door het bos, wat erop ingericht was om zoveel mogelijk water af te voeren. Het gevolg daarvan was dat het bos rondom de beek helemaal verdroogt. Door de beekbodem omhoog te brengen is die verbinding hersteld tussen het water en het land. Er is zand in de beek gestort, afkomstig van een stuifzandherstelproject in de buurt. En daarmee is de beekbodem omhoog gebracht tot het niveau dat de oevers van de beek weer met de beek verbonden waren. Het gevolg daarvan was dat de beek weer buiten zijn oevers kon treden. Dus op het moment dat het heel hard regende bovenstrooms en er kwam heel veel water door de beek, zag je dat de beek uit zijn bakje ging en de aanliggende gronden van de beek ging overstromen. Die overstromingen zorgen ervoor dat verder benedenstrooms je eigenlijk geen last meer had van die grote hoeveelheid water, want dat werd langzaam door het bos verspreid. En op het moment dat het daar in het bos aankwam, kon het daar langzaam de grond in trekken en zo het grondwater aanvullen. Het gevolg daarvan was dat je omstandigheden langs de beek kreeg die weer meer lijken op een moeras. Daardoor kwamen er allerlei planten terug. Tegelijkertijd in de beek zelf zag je dat het water veel beter ging stromen, zodat allerlei beekorganismen daar ook van konden profiteren, omdat die houden van stromend water. Nou, je ziet dat dat op verschillende plekken in Nederland gebeurt. Hè. De Leuvenumse Beek, dat is op de Veluwe. Dat is zandgrond waar het water snel wegzakt in de bodem. Maar je ziet dat ook op veengronden daar nu mee geëxperimenteerd wordt. Daar is de aanleiding vaak wat andere. Hè. Dan gaat het bijvoorbeeld over het vernatten van het veen om CO2-uitstoot tegen te gaan of een bodemdaling tegen te gaan. En dan is het ook experimenteren, als je het veen natter maakt, wat kun je er dan nog verder mee? Voor een deel is dat soms ook natuur of natuurontwikkeling. Maar je ziet ook dat er geëxperimenteerd wordt met allerlei nieuwe gewassen, bijvoorbeeld, zoals lisdodders of riet of wilgeteelt. En je kunt daar ook best soms nog steeds beweiden. Maar dan wordt er wel ook gekeken bijvoorbeeld naar andere rassen koeien of andere soorten vee die om kunnen gaan met die natte omstandigheden. Er zijn nieuwe maatregelen die eigenlijk nog niet op zo'n schaal zijn toegepast. En wat dan heel belangrijk is onderzoek. Wat werkt nou en wat werkt nou niet? En ook heel goed vastleggen van welke processen vinden nou allemaal plaats als je dit doet. Want op het moment dat je dat kent, als je weet hoe het in elkaar zit, kan je het opschalen en kan je het ook op andere plekken doen. De kunst is denk ik dat we dat niet in ons eentje bedenken en uitdragen, maar dat we dat echt proberen te doen samen met allerlei belanghebbenden in die gebieden. Onderdeel van waterbodemsturend is volgens mij dat je heel goed gaat kijken naar de plek en wat past op die plek. En dat betekent dat het meer een mozaïek zal worden, ook meer een heel spectrum van mogelijkheden. Dus het hoeft niet overal kletsnat te worden, dat kan ook niet. We zullen wel meer met water vasthouden gaan doen. Maar afhankelijk van de plek kun je kijken wat kan er dan nog. En soms past daar dan nog prima vee bij, denk ik. En is het wel interessant om te kijken, is dat dan nog op dezelfde manier? En op andere plekken zal inderdaad de conclusie denk ik zijn van ja, vee past hier eigenlijk niet meer goed in. Laten we kijken naar andere gewassen of andere vormen van natuurontwikkeling bijvoorbeeld.